We zijn in het Mauritshuis in Den Haag en ik sta hier voor het stilleven, het kaasstilleven van Clara Peters, dat omstreeks 1615 wordt gedateerd. Op dit schilderij is heel veel te zien en als eerste valt natuurlijk op de piramide van kazen. Onder andere die grote kaas, waarschijnlijk een goudse kaas. Andere kazen, waarschijnlijk in de voorgrond een edammer, daarboven een schapenkaasje en daar weer boven, alsof het niet genoeg is aan zuivel, boter in krullen. Dus dat zijn schaafsels van boter. De details zijn ongelooflijk. Ik blijf toch kijken naar dat kijkgat. Dat is hier gemaakt in die grote kaas, waarschijnlijk een goudse kaas. Geopend door een keurmeester. Die haalde er een stuk kaas uit, heeft geproefd, deed de rest weer terug en sloot die kaas toen hij nog helemaal rond was. We zien allerlei eten en drinken. Krakelingen, lekkere noten, rozijnen, lekkere wijn in een heel mooi glas, een lekker wit broodje, een heel mooi mes, want in die tijd namen mensen hun bestek mee. En misschien is dit wel het mes dat Clara Peters zelf heeft gehad bij haar huwelijk, want dat kreeg je vaak als je ging trouwen. En het is natuurlijk een hele leuke verwijzing naar de maker van het schilderij, om daar zo je signatuur te hebben. Maar er is nog een signatuur en hoe langer je kijkt naar zo'n schilderij, hoe meer geheimen zich ontvouwen. En je ziet namelijk in de weerspiegeling van dat metalen deksel van die kan, heel klein, echt een paar millimeter groot, een gezichtje met een witte kap. Eigenlijk 2 weerspiegelingen. En dat is Clara Peters zelf, dus een verborgen zelfportretje. En bijzonder is, ze is degene die als eerste dit soort stillevens maakt. Een van de eerste vrouwelijke kunstenaars die dat doet. Maar ook een van de eerste kunstenaars die zo'n zelfportretje in een stilleven verwerkt. En ja, ik kan daar niet genoeg van krijgen. Het is heel gek dat we van Clara Peters zo weinig weten. En als ik heel eerlijk ben, had ik, 20 jaar geleden niet van haar gehoord. Helemaal niet. De laatste tijd is er veel over haar bekend geworden. Mogelijk kan zij worden geïdentificeerd met de Clara Peters die getrouwd was met Hendrik Peters. En die Hendrik Peters was een Antwerpse kunstenaar. Nou, dat lijkt te kloppen, in ieder geval met dat mes. Want op dat mes is een handje te zien, de verwijzing naar de stad. En dat zou betekenen dat inderdaad Clara Peters in Antwerpen heeft gewerkt. Overigens kom je dat handje ook tegen op haar panelen op de achterkant. Wat ook heel belangrijk is dat zij de eerste vrouwelijke schilder was van zelfstandige stillevens. En er waren meer kunstenaars die dit deden. Ozias Beert, Jacob van Hulsdonk. Of ze elkaar hebben gekend, die kunstenaars onderling, dat weten we niet. Wat we wel weten is dat dit soort schilderijen, ook dit schilderij in het Mauritshuis, gezien zijn door kunstenaars in het noorden. Hele bekende kunstenaars als Heda of Claeszoon hebben dit soort werken gezien. En we weten ook uit documenten dat werken van Clara Peters of kopieën daarnaar in Nederland voorradig waren. Dit schilderij is gekocht in een voor het Mauritshuis bijzondere periode, want we hadden toen een bouwproject in 2012, dus eigenlijk een hele gekke periode. Toch hebben we dit schilderij gekocht, omdat we het een heel belangrijk werk vonden. Maar als ik heel eerlijk ben, het feit dat zij een vrouw was, was niet de belangrijkste reden om het schilderij aan te kopen. We vonden het een heel mooi schilderij, een heel goed bewaard schilderij. En dat het door een vrouw was gemaakt, was eigenlijk een soort van added bonus. Het schilderij speelt een belangrijke rol in de presentatie van het Mauritshuis, want het hangt in een zaal met werken van hele bekende kunstenaars als Rubens of Teniers. En het heeft echt een eigen plek verworven. En wat mensen zich misschien niet realiseren is dat het Mauritshuis wel werk van vrouwelijke kunstenaars in de collectie had. Denk aan Rachel Ruijs of Judith Leister. Maar het werk van een Vlaamse kunstenares, dat hadden we nog niet. En ja, ik denk met dit hele goede werk, dit pionierswerk van Clara Peters, is die lacune in de collectie gevuld. Het zegt iets over de kwaliteit van dit werk, dat het geselecteerd is voor de Godard Canon. Ik vond dat persoonlijk een heel fijn gegeven, omdat het een heel bijzonder schilderij is, dat dus blijkbaar is opgemerkt door de vakgenoten. En het is een pionierswerk. En pionierswerk wordt soms verricht door minder bekende kunstenaars. In dit geval Clara Peters. Maar zij is misschien net zo belangrijk als de grote namen. En de canon van Godard is inclusief. Dus daar zitten niet alleen de grote kunstenaars in, Rubens en Rembrandt, maar ook minder bekende kunstenaars als Clara Peters. En de kwaliteit van het werk is zo hoog dat die plek, denk ik, ook heel natuurlijk is.